We hebben het besloten om 4 miljoen te investeren in de digitalisering van ons erfgoed. En we hebben natuurlijk een enorm rijk bezit in Friesland aan cultuur, kerken, filmpjes, boeken, literatuur, kaarten. We hebben van alles en dat willen we graag zichtbaar maken voor de hele wereld. Wat we doen is in 4 lijnen, Friesland op de kaart, loodsmateriaal, museummateriaal, literatuur. Die hele breedte van het Frieske erfgoed digitaliseren en shenlitten. En het is geweldig dat dat nou mijn werkje voor Friesland ken. Er komt een bedrag van 4 miljoen vrij. We kunnen een burgergelegenheid van zo'n 110 manjaren voor de hele periode realiseren. Dus dit is een geweldige stap voor u. Ik landelijk schoen herinneren we voorop. Een stap voor u, voor de instellings, maar ook voor de burgers die het azen hoe al dit materiaal beschikken kennen. Het digitaliseringsproject dat is een initiatief van de FNP, omdat het heel goed bij de FNP past. Het gaat namelijk over taal en cultuur, het gaat over dus erfgoed, vinden wij heel wichtig. En als dat digitaliseren wordt, dan is het net alleen nog dat het behouden wordt, maar dat het in de namen beschikbaar komt voor elke en ieder.